Title: Gespeak or Sandy, Safe Wandering in the Class. Character ear: May Chambuluka, Onderwijzer. Character 2: May Venfo, Over. Goedemiddag, meneer Venvol. Dank dat u vandaag gekomen bent. Goedemiddag, juffrouw. Dat is een plezier. Hoe gaat het met Sandy in de klas? Het gaat goed met haar. Zij werkt hard en zij leest mooi in de les. Ik zie een groot verbetering in haar leesvaardigheid. Dat is goede nieuws. Wat moet zij nog beetje meer oefenen? Ik denk zij kan meer oefenen met schrijven. Haar ideas is baie goed. Maar soms maak zij spelfout. Ik verstaan. Ik zal bij die huis voor haar extra oefening geven. Dank je. Dit zal baie helpen. Zij doen ook goed in wiskunde, vooral met optel en aftig. Het is wonderlijk om te horen. Hoe is zij in groepsactiviteiten? Zij is vriendelijk en werkt goed met andere kinders. Zij helpt dikwijls haar klasmaat as hulle met nie van nie. Ik is trots op haar. Dank je dat je mij liet weten. Dit is een plezier. Ik hartje uw samenwerking. Lekker dag verder, juffrouw. Dank je. En weer een hoek. Title: Gespeak or Sandy, Safe Wandering in the Class. Character 1: May Chambuluka, Onderwijzer. Character 2: May Venfo, Over. Goedemiddag, meneer Venvol. Dank je dat u vandaag gekomen bent. Goedemiddag, juffrouw. Dat is een plezier. Hoe gaat het met Sandy in de klas? Het gaat goed met haar. Zij werkt hard en zij leest mooi in de lessen. Ik zie een groot verbetering in haar leesvaardigheid. Dat is goede nieuws. Wat moet zij nog beetje meer oefenen? Ik denk zij kan meer even met schrijven. Haar ideas is baie goed, maar soms maakt zij spelfout. Ik verstaan. Ik zal bij die huis voor haar extra oefening geven. Dank je, dit zal baie helpen. Zij doen ook goed in wiskunde, vooral met optel en aftrek. Het is wonderlijk om te horen. Hoe is zij in groepsactiviteiten? Zij is virulent en werkt goed samen met andere kinders. Zij helpt de kwal haar klasmaat as hulle iets nie verstaan nie. Ik is trots op haar. Dank je dat je liet weten. Dit is een plezier. Ik
Waardeer jou saamwerking. Lekker dag verder, juffrou. Dankie. En ook